5 december. De spanning die hing het al in de lucht van pakjes joen. Maar waar het zover is, brengen de Sint en Sint-Pieten nog een bezoek aan basiskwalm de Bouwstien en het pompenblad in de Westerheen. Ik wil heel erg graag rolschaatsen van K3. En denk je dat ze het krijgt? Ik hoop het, maar ik weet net helemaal zeker. Maar ik teken het van Bob. Het bleu oont het laatste moment spannend of het alles wel goed komen zoeken. Wij kwamen hier met de helikopter, maar we zijn ongeduldig. Dus we zijn eruit gesprongen. Toevallig bij een boer. Ik weet net waar, maar ik ben er bij een boer uitgekomen. En die had me hierheen gebracht. En het is uiteindelijk dus toch nog loslachen. Ja, we hier al hier even stress en Sinterklaas weer al bezwaard. Maar gelukkig kwam het al goed. Uiteindelijk kwam Sinterklaas in een taxibusje het Squalleplein oprieden. Een beetje oors als oors, maar de band maakt het niet uit. Die binnen al lang blieft dat de Sint er weer is. Eigenlijk vind ik het wel het leukste omdat ik altijd mijn skontje mij zette. En mijn hobby is eigenlijk wel jong en dongetje. En dan gooi ik altijd van mijn skontje altijd dongetjes jongen. Omdat we dan cadeautjes krijgen. En hast ik wat op die verlanglijstje staan van jou? Ja, heel volle. En kan je eens vertellen, wat hast erop staan? Een hoentje die het ziek is en die ik werk beter kind meidje. Iets van Hot Wheels, en dat is een garage, maar een draak en als dan een autootje in die draak komt, dan valt hij naar beneden.